Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Van harte welkom bij het Frieske Geer aan boord van de Blauwsteens, aangedreven op zonne-energie. Ik ben Andries Dijkstra en ik werk als vrijwilliger, als gids. Al zo'n ik erin kan ik zeggen, rond ik al mijn paken over het Noorderleeg, het Boetendieksveld in Friesland. Vorig jaar ben ik stop met werken, dus ik ga er direct tijd voor om dat dan te doen voor het Frieske Geer. Philips Eiland. Dat is in de tijd door ook de oude heer Philips aangekocht. Ik vind het heel aardig om heel tijd bij mijn oren clubmensen op een paard te gaan. Ik vind het van belang dat mensen wat weten over de natuur. Ik zie dus een vogelkijkhut, die luistert in een boordje daar aan. En ik kan prachtig mooi daar rustig zitten, een mooie verrekijker. En omdat het hier altijd steert, is het voor de vogels vertrouwd. En daarachter, in die biem, daar zit de aalscholverkolonie. Er zitten ongeveer 400 perkers die breeden daar. Een aalscholver overigens die eet 400 gram vis per dag. Dus dat moet wel wat variëren wezen. Vaak wil ik een paar dagen van tevoren zelf er even heen gaan, want dan wil ik even weten van wat zit er op dit stuit. Zodat ik een beetje aan de mensen was vertellen kunnen van het is mogelijk dat we hier en daar iets zeggen van beurtmondjes of weet ik wat. Je weet nooit precies wat je tegenkomt, net qua mensen en net qua beesten. Dus ja, dat maakt het extra aardig, mag ik zeggen. Als mensen van boord gaan en je krijgt een hoorn, is het hartstikke mooi, we doen het nog eens. Of wij willen ik daar nog eens in. Dan denk ik van klaar, dat is oerkom en dan vind ik dat fijn, dat prima gevoel, ja. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.